Dames en heren, hartelijk welkom. Fijn dat u er bent bij Schilderachtig Loos Duinen. Nou, dat is wat, hè. Van de week ben ik even snel door de duinen nog gefietst. En toen dacht ik, jeetje, wat is het toch eigenlijk een mooi gebied als je een beetje van de bewoonde wereld af bent. Dus ik kan me ook voorstellen dat een aantal schilders zich toch aangetrokken voelen tot de duinen, tot het groen, maar ook tot de luchten. Als je nu ook weer rondfietst en je kijkt naar boven, kijk daar wel mee uit als je op de fiets bent. En je bent er bij een kruispunt, maar als je naar die luchten kijkt, die wolken, dan denk je, nou, dat is fantastisch. In de 19e eeuw waren daar zelfs hele beroemde schilders. Denk aan Turner, die schilderde alleen maar luchten. Nou, als je nu een Turner in je huis hebt hangen, dan denk ik dat je er een vesting van moet maken, want dat is miljoenen en miljoenen waard. Met Arie Hartman heb ik vrij veel contact gehad over schilderijen, als we in het Westland. Ik ben de auteur of de initiatiefnemer van dit boek, Schilder van het Westland. Let wel met een schilderij van Loos Duinen voorop. Kijk. En dan vroegen we Arie of het wel Loos Duinen was, als we weer een schilderij hadden gevonden. En wat ook leuk is, zal ik ineens te denken, we hebben een heleboel beroemde schilders hier hangen die toen nog niet beroemd waren. Je zou toch maar als Loos Duiner op je fietsje, als je zo rijk al was, of wandelend, langs zo'n schilder die daar zat op zijn krukje met een ezeltje langslopen en denken, nou, wat maakt hij nou weer? Dat is een paar duintjes en boompjes. En je zou toch aan hem hebben gevraagd, en het was toevallig van, goh, joh, mag ik een van je schilderijtjes hebben, want ik heb nog een kale muur. Nou, dan ben je nu wel spekkoop, hoor. Maar ja, dat wisten we in die tijd nog niet, dat ze zo beroemd zouden worden. Dat is nou eenmaal zo. Soms moet je doodgaan, schijnbaar. En dan gaat het goed met je. En soms heb je het geluk dat iemand anders je wil promoten. En dan, nou ja, oké, dan lukt het nog wel. Tegenwoordig lukt dat iets beter met alle digitale vormen van communicatie. Vroeger was het natuurlijk, ja, ik moet zo'n schilderij zien. En dan werden er zelfs nog hele stukken van afgeknipt. Heeft u de nachtwacht wel eens gezien? Origineel was hij toch wel wat groter. Ik ben benieuwd waar die repen gebleven zijn die er afgeknipt zijn. Een week of drie geleden was ik voor de verlenging van mijn rijbewijs bij een keuringsarts op de Platinaweg. En dat is een zijstraat van de Eskamplaan. Dan heb ik altijd gewoond, als ik naar een arts ben geweest, dan kom ik gelukkig niet al te veel. Dan drink ik altijd nog een kop koffie, misschien om het leven te vieren. En toen kwam ik in het Loosduins winkelcentrum terecht. En ik hoop niet dat u het erg vindt, maar u vindt dat niet zo'n inspirerende plek. Je kunt er nou eens een restaurant vinden. Je kunt er nou een restaurant vinden en ik kreeg een beetje heimwee. Want ik heb dat boekje thuis ook. Van Oude Aanzichten uit Loos Duinen. Met al die mooie beelden van buitenplaatsen. Kraaienstein, Oud-Rozenburg, Nieuw-Eik en Duinen. Ik heb het even nog gekeken. Die straat die bestaat niet meer. Dat zijn de tuinbouwscènes aan de Groenhovenstraat. Die bestaat ook niet meer. En aan het Uilenpad. Villa Bellavista, Villa Johanna. Allemaal fantastisch. Ik wil in ieder geval bedanken. En niet alleen commissie 5. Wij hebben commissies in het museum. Commissie 5 is de commissie die de nieuwe tentoonstelling zeg maar inricht. En commissie 5 heeft heel slaafs deze keer, want de heren weten precies wat ze wel en niet willen maken, maar hebben heel slaafs de kunstenaar gevolgd en die kunstenaar heet toevallig Theo. Is dat hier? Ja. Nou, klein applausje voor Theo. Want het inrichten van zo'n tentoonstelling, dat is wel wat. Dat heeft weken gekost. Je moet alles weer bij elkaar verzamelen. Je denkt, oh ja, dat hebben we ook nog, maar waar ligt het? En is het bij mij thuis? Staat het in de opslag? Hebben we het hier in de schilderijenkast? We hebben de teksten erbij verzinnen, we hebben boekjes erbij. Dus heimwee naar het oude Loos Duinen. En dat heeft de groep die deze tentoonstelling heeft samengesteld, heeft kennelijk ook dat heimwee gehad. Het is teruggegaan naar het verleden en het is ook de bestaansgrond van een museum. Als je teruggaat naar het verleden kun je mooie dingen laten zien. En nou ja, u hebt er iets erg moois van gemaakt. Ja. Achter het Vredespaleis staat een monument voor Willem en Jacob Maris. En er staat bij het land van Rembrandt waardig. Nou, de afbeelding die ze hier hebben gemaakt, ook van de grote in de Nederlandse kunstwereld. Ruisdaal in de 17e eeuw, Mondriaan, uiteraard Van Gogh,
Maar ook hele andere schilders. Theo Hoytema van de Stijlgroep, die samen met Jan Toor op het modernisme heeft ingevoerd. Dus u hebt er iets moois van gemaakt. En het thema, dat is Lozuin als schilderskolonie. Nou, dat betekent wat. Ik zal later nog zeggen dat... Waarom wordt Lozuin niet vermeld in de boek van Schilderskolonie? Omdat er nog niet zo'n boek is, Schilders van Lozuin. Wat een aanbeveling gaat worden voor de groep hier. En die kolonie die is, dat is niet zomaar wat, want Rijswijk was geen kolonie. Voorburg was geen kolonie, maar Lozuin was een kolonie. En ik denk dat dat was een voorpost van het Westland. Hè. Dus de schilders die gingen van Den Haag naar Lozuin en dan naar het Westland. Met zijn pittoreske tuinbouwscènes en vaartjes en sloten en de duinen, wat de voorzitter al zei. Het begon al in de 17e eeuw met de familie Lafargue, die Lozuin heeft vastgelegd. Daarna de romantiek, schilders als Schelfhout, Klein, die is in Lozuin geboren, Verveer, Nuijen enzovoort. En zijn reactie daarop kwam de Haagse School. En dat is ook een feit. Want de Haagse School schilderijen die zijn gegrondvest op Lozuinen. Een van de grootste, Wijzenbroeg. Zijn vader had dat noemden ze toen een warmoezerij, dus een kwekerij in een Tekkersduin. En zijn eerste schilderij was met het Zegbroekmeertje, Panorama over het Westland. Dat was zijn eerste schilderij, want dat kocht hij rond 1850 voor 250 gulden aan het Tijlersmuseum. En dat hangt er nog steeds. Dan hebben we Theophile de Bok, die met Van Gogh door de duinen heen liep en daar de aardappelvelden heeft geschilderd. Willem Maris, die in Wateringen woonde en die op zaterdagavond schreef hij over de slootjes en de rondes naar Poekri Studio liep. Die heeft samen met Bosboom en Mauve gewoond en gewerkt in de boerderij Engelenburg. Nou ja, de Jacob Maris met zijn slaattuintjes, dus al de grote Haagse school, die hebben een connectie met Lozuinen. Wat de navolgers betreft, en daar heeft de kunstgroep zich op geconcentreerd, de zogenaamde Lozuinse school. Die woonde aan de Beeklaan. Willem de Zwart met zijn zandafgravingen, Breitner, Akkeringa. Willem de Zwart, die hele mooie zandafgravingen heeft hij gemaakt. Maar die heeft ook een botenverhuur roeilust. En daar heeft hij een S van gemaakt. Die werd in 1891 met die S in New York tentoongesteld, dus Lozuin over de grens. Hè. Kijk. Nou ja, en laten we de Nieuwe Haagse School niet vergeten. Ik ben vanmorgen al langs de Torbekkelaan gereden. Op het einde van de Torbekkelaan woonde Kees Andrea. Ontzettend veel tuinbouwscènes vooral heeft ze geschilderd van het Westland. Want die woonde op het einde van de Torbekkelaan en die heeft veel de Leiweg geschilderd. Dus aan de overkant van waar hij woonde, de derde veiling heb ik begrepen. Vandaag. Ja. En Besserik, ik heb eens een keer van de zoon van Besserik gehoord, dan kwam die oude man, die kwam van een fietstof thuis van Poeldijk en Lozuinen en dan zijn die steeds aan het eten en hebben ze weer een schoorsteen afgebroken. Ja, en Ber Mengels, die wordt hier niet getoond, maar die heeft ook hele mooie dingen en dit zijn de dingen die Ber Mengels schilderde. Dus het is... alle reden om u te complimenteren met deze tentoonstelling. En dan kom ik aan Schilders van het Westland. Dat is een boek waar we een jaar of 10 aan hebben gewerkt. Ook met, als we het niet meer wisten waar de locatie was van Lozuin. Er staan van de 200 afbeeldingen zijn er ongeveer 30, 35 van Lozuin. En dat zijn ook niet de minste. En ja, wat ik al zei, het is natuurlijk een... Dus een tuinbouwgezicht van Kees Andrea, want dat staat op de voorpagina. Ja, dat was een correspondentie met, hij schreef zijn brief aan zijn broer Theo. Ik wou wel dat gij er eens waart. Misschien als ge komt,
Dat we eens konden gaan lopen met de stoomtram is mijn Gouteloos Duinen en kan zelfs tegenwoordig tot Maandwerk toegaan. In dezelfde brief schrijft hij: gisteren en eergisteren heb ik eens in de buurt van Loosduinen rondgelopen. Ben onder meer van het dorp naar zee gegaan en heb er talrijke korenvelden gevonden. Wel niet zo mooi als de Brabantse, maar toch moet men daar de maaiers, de zaaiers en de arenoprapers hebben. En een van de dingen die ik dit jaar gemist heb en waaraan ik bij tijden behoefte heb, maar iets anders. Ik weet niet of gij die kant kent. Ik voor mij was in vroege jaren daar niet geweest. En dan zegt hij verder: als het me enigszins mogelijk is, zou ik nog voordat ge komt eens in het duin een paar studies maken. En vooral met modellen die velden achter ons duinen gaan. S'morgens vroeg of s'avonds tegen de schemering. Ik geloof dat het een iets zou kunnen worden. Loosduinen heb ik nog prachtige dingen gevonden. Oude boerderijen en effecten zijn super samenstaan. Ja, helaas heeft hij niet lang geleefd. Hij is van, toen hij hier was, toen hij overschreef, is hij naar Drenthe gegaan. Daar is nu een tentoonstelling. En hij heeft ook eens een keer met zijn broer Theo heeft hij de tram genomen, de Westerse stoomtram van Den Haag naar Naaldwijk. En we hebben toen uitgerekend dat heeft hem 15 cent gekost en dat geld had hij niet. Dat heeft zijn broer Theo moeten voorschieten. Ik fietste vanuit het Westland altijd naar, ik zat op de HBS in Populier en in Demedans in Rijswijk. En dan fiets ik van Savezande naar Rijswijk langs de Noordweg. En dan passeerde ik het einde van de Leiweg. En dat is zo'n, dat is de toegangsweg geweest. Waardoor Loosduinen ook bekend geworden is in de kunst. Van Den Haag naar het Westland. En zelfs Van Gogh met zijn boerderij daar, die heeft daar ook nog gelopen. En er is zoveel over geschilderd in het Haagse gemeentearchief. Dus ik zou u op willen wekken. En er zit zoveel talent in die kunstgroep om daar eens een studie aan te wijden en een mooi boekje. Ik heb een schilderijtje meegebracht, want ik zelf had van de Leiweg. En dat wil ik u graag aanbieden. Zullen we het samen uitpakken dan? Ja. Dank u wel. Even kijken, zoek op. Het is een schilderijtje van Joop Krop, een niet onverdienstelijke schilder. En u kunt zien hoe eenzaam, net na de oorlog, die Leiweg toch was. En dit heeft hij geschilderd, heeft erop bijgezet in 7 november 1946. Dus ter stimulans om nog zijn aandacht te zetten. Hartelijke dank. Als we toch bezig zijn met cadeaus. Dan heb ik ook nog een cadeautje. Kijk, die Berend is natuurlijk de tas die erbij hoort. Oh. Met alle belangrijke gebouwen hier. De molen, de kerk en het museum. Daarnaast hebben de mensen van commissie 5 ook een boekje gemaakt. Dat is natuurlijk erg belangrijk. En dan hebben we ook nog een heel belangrijk boek dat nog steeds verkrijgbaar is. Geschreven door Piet Brak en Loosduinen op eigen benen. Fantastisch over een aantal burgemeesters die wij als zelfstandig dorp hebben gehad tot 1923. En een overheerlijk flesje wijn, maar daar hebben we het even niet over. Dank u wel. En bedankt. Ja, maar jij weet hoe je moet slaan. Ik hou hem vast. De goed, tentoonstelling. Als de Loosduinse omroepen, nu even niet in kleding, maar de tentoonstelling doen we dus samen, is ja? Nu geopend. Proost. Heel goed, jij mag hem hebben. Althans, hebben. Nee. Nou, ik zou zeggen, geniet, praat gezellig, kijk rond. Kijk naar de kunstenaars die hier hangen. Niet alleen zijn ze letterlijk aanwezig, maar ook naar hun kunstwerken. En ja, veel plezier en kom geregeld terug.